Wildwagen Tolen is een bedrijf wat gespecialiseerd is in knabbelsnacks, gemaakt van varkenspek. Daarnaast produceren we hier ook leverworstproducten. Daarnaast hebben we ook nog als derde poot maaltijdcomponenten. Dat zijn gebakken spekreepjes die we in allerlei varianten kunnen leveren. De receptuur van het spek bepaalt de brosheid en het zout bepaalt eigenlijk de smaak. Wij doen het nog steeds volgens die ouderwetse methode. Ik zou bijna zeggen dat is nou de Parma, maar dan uit Zeeland. Onze Zeeuwse leverworst, dat is een grof gemalen leverworst met meer dan 50% lever, varkensvlees en varkenshuid ook weer, die voor de binding zorgt met zout, peper en wat kruiden. En dat was het in 1972, dat was het in 1950 en dat is het nu weer. Er wordt hier iedere morgen om 4:30 begonnen en dan gaan de bakovens worden aangezet. En gedurende de dag komen dan de orders binnen. Tot 11 uur mogen ze binnenkomen. En ja, die orders worden dan dagelijks vers gedraaid. En dat gaat dan netjes in de vrachtwagen. 'S Avonds nog vaak naar de distributiecentrums toe of de andere dag. Wat al onze producten bijzonder maakt, is denk ik dat we met z'n allen de tijd ervoor nemen om die producten ook te maken. En dat zorgt uiteindelijk dat we gewoon heerlijke en smakelijke producten krijgen. Langs de Zeeuwse kust zie je heel vaak dat men gewoon met een lekker schaaltje knabbeltjes en een paar plakjes Zeeuwse leverworst de klanten verwendt. Er zijn heel veel mooie horecagelegenheden die ook voor regioproducten gaan of voor authentieke producten. Nou, dan zijn onze producten ook zeker goed, want we hebben een authentiek product. Het is heel zuiver, het is varkenshuid, bros gebakken met kruidenmengsel erop. En dat geeft gewoon een hele leuke krak en bite, maar het is bovendien erg lekker.